in te roepen. We nemen u mee terug in de tijd, maar dan in een modern jasje. En hoe bijzonder het ook is, hè? Hoe die combinaties allemaal tot die kleurcombinaties komen. Die tuigen die gevonden moeten worden, die hoeden die gevonden moeten worden, veelal allemaal in Engeland te vinden. Hier vind je zoiets niet of nauwelijks. Dus er moet best wel veel voor gedaan worden, wil tot een presentatie kunnen komen, zoals hier vandaag aan u voorgesteld. Dus het is heel mooi om uw applaus daarvoor in ontvangst te mogen nemen.